Yo mensen, Jarask hier en welkom bij natuurlijk weer een nieuwe Battlefield 1 campaign aflevering hier natuurlijk op mijn kanaal Jarask Gaming. We gaan natuurlijk weer verder waar we gebleven waren, want we zijn gebleven bij verhaal nummer 3. Dus we gaan deze natuurlijk helemaal uitspelen vandaag. Ik ben heel erg benieuwd wat het verhaal ons vandaag gaat brengen. Dus als jullie er klaar voor zijn, ben ik er ook klaar voor. De missie heet Avanti Sovoia. Geen flauw idee wat het betekent, ik ken alleen Nederlands en Engels, dus we gaan erachter komen jongens. Ram kaart op de like-knop als je het dan leuk vindt. Boom, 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 boom. Ram erop. En dan gaan wij letterlijk ook schieten. Dus kom maar op. Missie nummer 1. Ik ben echt benieuwd, want deze game ziet er echt magnifiek uit, jongen. Dat is niet normaal. Oké, Noord-Italië in de 1918. De unit is gespecialiseerd in hoge, risicovolle acties. Hola Vittoria, a tutti, a compatiti. We either win or we all die. Dus of we winnen, of we gaan met z'n allen dood. Eén van de twee. Maar ja, wij gaan natuurlijk gewoon winnen, want we gaan niet dood. We gaan niet dood, we gaan het gewoon winnen. Are you all right? We're ready for you to cut the cake. Wow, these are incredible. Yes, it was an incredible time. You looked very handsome in that uniform. That's not me, that's Matteo. Oh, of course. I'm sorry, Dad. Take as long as you need. No, no, it's okay, tesoro. It's time I told you what happened to him. It was during our last battle together, just a few days after our 21st birthday. My brother's battalion had been ordered to capture a fort deep into enemy territory. I wasn't going with him. I was part of a special unit with a different mission. Our task was to support Matteo's battalion. We were a proud unit. So war for Italy. The Arditi. Wow, yo. Dat is wel echt dik hoor als je daarin loopt, maar of dat armor die kogel stopt. Wow, yo, vriend. Ja, dit ding is wel echt hard, jongen. Oké, let's go jongens, we gaan erop af. We zitten natuurlijk in dat uniform, dus je ziet ook om ons heen. De helm zitten. Matteo was pushing forward. I had to fight up the mountain and take out anything targeting his unit. Just hearing the story makes me worry for you. Don't worry. I was in a full suit of armor. Besides, the Arditi were not volunteers. We would have done anything for Italy. A church was sitting at the base of the path. Enemy troops had fortified it. I had to fight them first. Het is wel echt een hard wapen hoor. Holy shit. Oké, die is dood. Ik heb hem. Zo jongen, fucking hell mate. Dit is toch vet joh, of niet dan man? Ze hebben een vlammenwerp, jongens, heel veel opletten hier. Kijk, ik heb hem als het goed is. Ja, vlammenwerper is neer. En hij is nog eens op vlog, wat wil je nog meer? Ik wil wel zeggen, ze weten wel hoe ze moeten raakschieten, jongen. Zo, de knetteren. Daarnaast, jongens, let's go. Ze
Er was nog zo'n vlamwerp. Ik moet heel veel reloaden, jongens. Hier binnen gaan staan. Ik moet heel veel reloaden, namelijk. Let's go. We gaan naar binnen. Ja, we gaan erop af. Let's go. Wat had je gedacht, vriend? Wat had je gedacht, jongen? Er komen nog twee aan, inderdaad. Je gaat ploffen, jongens. Je gaat ploffen. Kijk uit. Were some foot soldiers. After that, the church would be ours. Er zijn nog een paar mensen binnen, dus die schakelen natuurlijk ook even uit. Hey, nee, nee, oh. Kom je nou weer achter me doen, joh, dikke dildo. We nemen de kerk al over, dus is goed, jongens. We nemen de kerk over. De kerk is bijna van ons. Opa, de kerk is van ons. There was an artillery gun that was shelling us and Mateo's unit. I had to destroy it. And he was still sorry. To the fort? Right. I had to make sure he got there. Oké, we moeten verder, jongens. Naar de artillery gun toe. Een ander wapentje erbij gepakt. Holy fuck, jongen, auw. Dat deed, hoe je het ook bent, ook keert best wel pijn, namelijk. Er zitten komen tanks aan. We hebben anti-tank guns. Grenades, dus gooien we er ook op ook. Zo, de knetters. Ik weet wel. Ja, die is kapot. Kijken of we die andere ook nog kunnen uitschakelen. Ja, die heb ik ook, die heb ik ook. Kijk, ze zijn alle twee kapot, jongens. Let's go. Ja, we moeten daar naar het topje van de berg, zoals je wel kan zien. Dus ik loop er ook langzaam op af. Wat sneller kan ik ook niet. De hele Italian offensive was in danger as long as that artillery can remain. So I had to take it down. Zo, jongens, schiet er wel hard om, hoor. Zo, in één kogels, jongen, let's go. We gaan erop af, jongens, we gaan erop af. Probeer hem tegen te houden, maar dat gaat ze niet lukken, jongen. Deze keer gaat jullie dat niet lukken, jongens. Jullie mogen het proberen. We moeten nog verder omhoog gaan. Er staat daar weer een gun. Dus we moeten... Oh, kut. Hier nog een. Het belangrijkste om uit te schakelen zijn die guns. Want die raken je echt hard namelijk. Weer een flamethrower. Die gaat er ook aan. Nog één, nog één, nog één. Kut. Ja, ze zijn alle twee neer, ze zijn alle twee neer, dat is goed. Jullie kunnen met die granaten van je, jongens, dat kan ik ook, jongens. Eén kogeltje is meer dan genoeg. Nog een vlammenwerper, even wachten. Even, volgens mij heb ik hem, even die loaden. Oké, let's go. Oké, die heb ik ook. Oh, jongens. Jammer is dat, jammer hè. Hij gaat er ploffen, hij gaat er ploffen. Ze gaan allemaal dood, ze gaan allemaal dood die er omheen staan. Oké, okay, let's go. Oké, okay, ze beginnen allemaal dood, behalve hij dan. The only way to ensure that my men were safe. Blow up the gun itself. Beetje proberen te ontsnappen, joh. Wat denk je zelf van die man? Yo, jongens, ik ga naar binnen. Volg mij, jongens. Heel veel andere wapens, hè? Is heel veel handig om hier te gebruiken, namelijk.
Zo, daar gaan wel wat mensen mee dood. Niemand meer. Oké. We hebben de gun hoor. De gun is kapot. Ik ging nog heel snel over iemand zat, maar we hebben hem al kapot. Zo zie je PC. That explosion was one of the sweetest sights of the war for me. But there was no rest. I could see an anti-aircraft gun over the next bridge that was taking out our planes. And that was my next target. Ja, we moeten doorrennen jongens. We zijn nog niet klaar. Er zit nog een gun die ons helikopters en shit uitschakelt. Dus dat moeten we natuurlijk ook niet hebben hier, hoor. Maar dit armor is dik, jongen. Ik zweer het je. The gun was manned by Austro-Hungarian troops. I had to remove them before I could use the gun myself. Ga even via boven de berg. Granaatje erbij. Ja, nu naar binnen, nu naar binnen. Schat een klein beetje de verkeerde kant op, jongen. Klein beetje. Iedereen? Kijk, ik heb iedereen, jongens. Iedereen is dood! But then I hear a noise that I will never forget. They were targeting Mateo's unit below me. So I do the only thing I can. It was me against an entire enemy bomber squadron. Holy shit, jongen. Kutzooi, dit is ook niet helemaal normaal hoor, moet ik zeggen. We had no reinforcements. If those men were killed, our advance would be completely halted. And I would have lost Mateo. Ik probeer zoveel mogelijk uit te schakelen als ik kan. Maar ik moet zeggen, dat is best wel lastig. Mateo die zit onder me natuurlijk, onze bro. En er zitten allemaal bommers die erop afkomen, jongen. Dus moeten ze ook daadwerkelijk allemaal stoppen. I have to stand my ground. Holy shit, jongen. Wow, yo, gek. Oké, okay, ik moet zeggen, één vliegtuig dat kan ik wel pakken. Alleen, omdat ze nu weten waar ik sta, dan proberen ze mij te pakken, jongen. Zo, maar dit zijn niet normaal veel vliegtuigen die op me afkomen, gek. Okay, kom maar op, jongens. Nu gaan jullie er wel aan. Holy shit, jongen. If those men were killed, our advance would be completely halted, and I would have lost Mateo. After the first few went down, they started attacking. I had to stand my ground. Boy, yo! En jongens, flikker eens even op man hier over mij. Niet doen! Kut, hij is overhit! Nee! Ik kan niet schieten! Hij was overhit jongens, ik kon niet schieten gek. Zo jongen, had ik even geluk hoor daar.
Zo. Allemaal tegen één iemand, joh. Doe normaal, man. Ik kan wel goed schieten, hoor, moet ik zeggen. Of course, of course. Nothing could dent it. Oh ja? Wajo! Uh-oh. Die komt op ons, die komt op ons, die komt op ons! Dat arm is wel goed hoor. When I got up, I thought I had died and gone to hell. They blew up the mountain. They buried us. They buried themselves. Oh God, Mateo. I had to find him. So I went down into that hell. It was my only choice. Wow, yo, gek. Nou, we gaan proberen Mateo te vinden, jongens, maar... Die hele berg is naar beneden gestort, gewoon. Ze hebben die hele berg opgeblazen. I had to find Mateo. Yo. He could have been anywhere. Nou jongens, we gaan Mateo zien te proberen te vinden hoor. Jammer jongen. Ik ga ze gewoon afknallen hoor. Kijk wat jullie hebben gedaan joh. Ik kan het zelf safe spelen. Ik kan het rustig spelen, maar dan ga ik mooi even niet doen nu hè. Het begon met de eerste ding dat door de fog kwam. There were allies pinned inside lodges. I needed to save them. Dit is echt een super hard wapen dat ik nu heb, alleen gaat mega snel leeg. Kut, is een ally. Ik probeer te helpen, vriend. Kom. Kut, die ally is dood. Fuck my life. Ik ben bijna neer. Ik ben bijna neer. Heel veel wachten. Jongens, ik kom eraan, jongens, kom. Schiet ze af, jongens. Zullen jullie nog leven, jongen? What the fuck? We could hear them before we saw them. Armored vehicles coming from the enemy fort. But you didn't have your equipment anymore. There were crates of enemy weapons in the lodges that we scavenged and prepared ourselves with. Komen enemy auto's aan, jongens. Enemy fucking scheid, man. Ik probeer even alles te pakken wat ik kan hier nog meer. Oké. Er liggen hier nog meer van die mines. Wacht, ik ga gooien. Ja, we rijden die klote voertuig daaruit trainen. Kom maar. Kapot. Oh shit, je hebt het overleefd. Het is echt niet normaal, hoor. Gelukkig is die truck al neer, alleen we moeten hier even onze grond blijven houden, man.
Ze blijven met alles komen wat ze hebben, maar ze gaan het ook nog heen. Oh, yo, gek. Pak ze, teammate, pak ze, jongen. Oh nee, nevermind, je bent neer. Kut. Nog een, ik hoor hem. Waar? Hier. Kutgranaat, pak dat ding. Ik heb er nog meer gepakt, jongens. Ik heb er nog meer gepakt. Het is niet normaal met hoeveel zij zijn, jongen. Rechts, ik hoor hem achter ons. Ik hoor een nieuw... Oh, er zijn vliegtuigen die ik nu hoor. Dat is ook niet goed. Kom maar, jongens. Oké, we hebben ze. We took out their firepower. The lodges were safe and I had to move on. You never said was Mateo in those lodges? No. The men said his unit had made it further up. Kijk wat hier allemaal in zit. Oh, mijns. Oké dan. Dat is het betere werk. Oké, we moeten verder, jongens. Want we moeten Mateo namelijk natuurlijk nog steeds vinden. We hebben nu ook een beetje een sniper erbij. Kijk, en hier... Oh, yo, vriend. Hé. Dat is even normaal, joh. Hier hebben zij een... Hey, what the fuck, man. Ik loop hier gewoon rustig, ja. Kom, laat me dan ook gewoon lopen. Ze hebben die hele berg opgeblaasd, jongen. Every part of me wanted to get out of the trenches. But I could hear Italian yelling. I knew my friends were trapped. Everywhere I looked, too late. I felt alone among ghosts. So after a while, I couldn't even look at the bodies. You had to have made it to the fort. Daar staat het fort door. Doe even normaal, man. Kom maar, vriend. Hij blijft gewoon heel rustig zitten, weet je. Oh, vlammenwerp, vlammenwerp, vlammenwerp. Je ziet hem lopen. Die voor je, vriend. Gewoon dat tonnetje vast en schiet er aan de ploffen namelijk. Kijk maar, doei. De balkjes. Wow, yo, die was raak. Auw. Een beetje normaal doen, hè. Daar zit niemand meer op, toch? Nee. Nog een vlammenwerper. Op zijn tonnetje, op zijn tonnetje. Shit. Kut. Oké, okay, hij ploft. Ik heb hem. Oké, okay, die is ook dan... Oh, shit. Ik word hard geraakt. Wow, yo, wow, yo, wow, yo, wow, yo, wow, yo. Ik weet niet via waar ik zo hard werd geraakt, maar ik was daar bijna dood. Dat weet ik wel. Zit er iemand achter dat gun of zo? Ik heb nog 3 kogels. Ik moet nu raak schieten ook. Is nu of nooit, jongens. Ik heb nog 3 kogels. Hij is er vanaf, hij is er vanaf. En voor mij zit dan weer een nieuwe bij. Nee? Hey, we gaan erop af, jongens. Daar gaan we. Some of the things I saw, Tesoro. I had to convince myself I wasn't dead. Like what? So. Fire everywhere. Niet op mij schieten. There were 2 ways into the fort. I could either go through the underground tunnels or above ground by circling around the back. Not through the front? I no longer had my armor. It was impossible. Shit, hij zet me weer in de hands, jongen, die dikke dildo. Oh my god. Ah, oh, kut. Hij zet me in de hands, jongen. Shit, er zat opeens een vlammenwerper naast. Ik was rustig een wapentje aan het pakken. Ik dacht, weet je, chill.
Ander wapentje. Nop! Er zit een vlammenwerper achter me. Daar gaan we niet overleven. Dat was niet zo handig om een ander wapen te pakken. Dat weet ik wel. There were two ways into the fort. I could either go through the underground tunnels or above ground by circling around the back. Not through the front? I no longer had my armor. It was impossible. Jij was heel verwacht deze keer met het wapen pakken. Daar ben je, dikke dildo, daar is die. Die dikke dildo die me net opblies, die zit. Ik weet niet wat jij nou vindt van aankom. Hij is dood, hij is dood, hij is dood. Thanks, teammate. Oké, jongens, we gaan door de tunnels, zoals je kan zien. Ik denk dat het handigste is, we kunnen of door de tunnels, of we kunnen helemaal omlopen om via de achterkant naar binnen te gaan. Maar ik denk dat dit persoonlijk het handigste is. Komt een granaatje aan, jongens. Zo ruim je wat enemies op. Een ander wapentje meenemen. Oh. Geef toch maar deze, want anders heb ik niet zoveel ammo namelijk. Oh, hier. Mijn wapen ligt hier. Ah, kijk, dit is betere werk. Zo. Deze keer geen vlammenwerper in mijn rug. Dus ik vind het goed. Fijn wapens, jongen, dit. Zo. Maar je serieus, oh my god. Maar je serieus zegt iedereen neer. Ik killde ze hier toch even voor de... Omdat ze hier zaten. Ik moet namelijk deze kant op, dus... Daar gaan we nu naartoe. We moeten oppassen hier, hoor. Dat is iets dat ik wel zeker weet. Granaatje mee. Welk wapen ligt hierin? Oh, geef maar. Zo. En dus hier gaan we. We zijn in het fort nu. Nu wordt het echt opletten blazen. Uh-oh, ik zit vast. Holy shit, jongen, ik zat vast, zag je dat? Zo. Ik wil een granaat op zijn bak schoon, dus ik moet even weten waar hij zit. Daar zit hij. Oké, doei! Granaat aan, vriend! Hey, kom op, jongens, we moeten hier naar binnen, jongens. Wegrennen, jongen. Fucking pussies zijn jullie, jongens, een beetje wegrennen. Okay, ik denk dat ik iedereen hier heb. I don't know how. I just knew Matteo wasn't there. Hoezo niet? Waar is Matteo dan? Waar is Matteo dan? Dat is de vraag. Shit. I still think about that field. Hij moet toch ergens zijn? Uh-oh. Is dat hem? Stopped looking, started giving in to the hope that Matteo had escaped, and then. No. Uh oh. No,
He never got older. And here I am, still. Who decides such things? We hebben in ieder geval wel onze best gedaan. Dat is hetgene wat je wel kan zeggen. The Last Generation. Nou jongens, verhaal nummer 3 zit er ook op. Ik hoop dat jullie erg genoten van dit verhaal. Als je genoten hebt, dan natuurlijk zo'n kaart op like nog. We gaan snel mogelijk weer natuurlijk het volgende verhaal doen. Dus heel erg bedankt allemaal voor het kijken. Heel erg bedankt allemaal voor de support. Vergeet niet te abonneren voor meer games. En ik zeg bedankt voor het kijken. En ja, holy shit. Dat is even wat ik kan zeggen. Holy shit. Thanks for watching. En tot de volgende keer, mensen. Bye bye.